Aruba está seguindo demanda de companhia holandesa que está mais interessada para bem estabelecer na mestre de nossa isla, com a visão para via Aruba logra penetrar no mercado latino-americano. Com nosso conhecimento de idioma, nossa posição geográfica e conhecimento de cultura latino, aunque não sendo holandês, seguro, luta uma combinação perfeita para fazer bom negócio com outro. Nota tour dia botar um sala com figura na assina pisada de Holanda, tanto ex-ministro-presidente, pero também é diretor de organização comercial mais grande de Holanda. Sinta junto para mostrar interesse para participar em Europe Meets America. En hij que trobe na Aruba. Aruba ligt in een gebied met een geweldig potentieel achterland, Zuid-Amerika, groeieconomieën, economische mogelijkheden. En het goede van Aruba is dat men zegt wij willen connecties zoeken met die hele omgeving. Als we het hebben over handelsmissie, dan ga je kijken wat zijn de sterke kanten van Aruba. Nou, Aruba manifesteert zich op het gebied van duurzaamheid. Daar liggen economische kansen. En als je nu dat profiel van Aruba verbindt met Zuid-Amerika, ja, dan merkt u dat er enorme mogelijkheden in zitten. Nou, de handelsmissie maakt het mogelijk om de contacten daar te leggen, om meer te doen, ja, en gebruik te maken van de potenties. Não somente por um ponto de vista de governo que Aruba é interessante e importante, sino também de vista do sector privado. Veel Nederlandse bedrijven zijn koploper waar het gaat om duurzaamheid, technologie, logistiek, energie. En Aruba is wat ons betreft een prachtige showcase qua politiek, maar ook qua geografische ligging en mogelijkheden om echt een showcase voor duurzaamheid te worden. E aí que lo combina ambos eventos, pues tanto son de Europe Meets America, como também a Green Aruba Conference, e para ambos, de interesse grande de parte do continente europeu. Ik ben zelf erg gelukkig met het concept van een Green Gateway. Waarom? Omdat Aruba aanvoelt dat we leven in een tijd dat het thema sustainability ontzettend hoog op de agenda staat. We zijn allemaal bezig met climate change. We zien wat er gebeurt. Bedrijven zijn bezig om hun strategie te verleggen. Iedereen is bezig om duurzaamheid te verankeren in de bedrijfsstrategie. Aruba heeft de tijd goed aangevoeld om te zeggen van wij willen een sustainable island zijn. Wij willen meedoen in die stroom van activiteiten om duurzaamheid op hoger plan te brengen. En als je dan jezelf beschouwt als een Green Gateway, dat betekent dat je zegt wij geloven in onze eigen mogelijkheden. Wij gaan de kennis die bestaat, die gaan we ook proberen te bundelen. En wij gaan zaken economisch vermarkten. Dat is wat feitelijk Aruba aan het doen is. Weten waarin je sterk bent. Het kiezen voor een concept van een Sustainable Island. Verbindingen zoeken met andere delen in Amerika. En daardoor ze werken aan een nieuw type economie. Daarom ben ik zo'n groot voorstander van dit geweldige concept. Maar zeker ook op Aruba, dat de sustainability echt groeikansen biedt. En er zijn fantastische partners om mee samen te werken als het gaat om sustainability. Bijvoorbeeld met TNO. Die is een paar jaar geleden gestart op Aruba. Hij heeft al een enorme exposure ontwikkeld in het Caribisch gebied. En ik denk dat ondernemers daar perfect op kunnen aanhaken. Dus ik denk dat het een fantastisch concept is wat nog heel veel jaren heel veel mogelijkheden gaat bieden. Mas também voor de continente latino-americano tem mais interesse para evento de ano aqui. Amita Patrick Pascal, para ATV, Canal G5. Está aconselhar a companhia interessada para participar para meld na mês ligue e buscar outro boot de evento aqui. Sem dúvida, logo há acesso a candidato de companhia na Europa e Latinoamérica, que sem dúvida lo amplia a base de clientes e possibilidade para crescimento.